Beertube, what up? It's time to get back on the horse. Eerder heb je kunnen zien hoe ik een kleine stuiptrek had. En toen uit een soort van nood een alcoholvrij bier reviewde. Wel een nieuw alcoholvrij bier. Dus zeker een toevoeging voor dit kanaal, als je het mij vraagt. Maar het was wel een kleine noodgreep. Inmiddels is de alcoholloze periode achter de rug. Dat wil zoveel zeggen als de vrouw is zojuist bevallen. En voorzichtig aan mogen we weer biertjes gaan proeven. Maar wel met mate, zodat we de volledige zorg voor onze nieuwe zoon kunnen dragen. En dan wilde ik een knaller pakken. Maar ik wist echt niet wat ik moest pakken. Er staat hier genoeg moois. Er staat hier een hoop wat ik wil delen met Craft Beer Brabo en andere mensen nog. Maar ik wist echt niet waar ik aan moest beginnen. Nou, ik dacht, laten we het voorzichtig weer oppakken. En opnieuw kan ik stellen dat ik behoorlijk geïnfluenced ben door The Master of Hobbits. Een aantal jaar geleden, ik weet niet precies wanneer, reviewde hij van Verdant the Putty. En de omschrijving die hij daarbij had, de woorden en volgens mij ook de uiteindelijke rating, die waren weer zoveel beloofd dat ik dacht, dat bier moet ik een keer hebben. Wederom nooit in Nederland voorbij zien komen. En in één keer, toen ik de nijpaard van Rauwbrouwers ergens wilde bestellen, zag ik de putty opduiken. Nog maar 2 of 3 in stok, dus ik dacht, die moet ik meebestellen. Zodat te zien, vervolgens zag ik hem in iedere winkel waar ik kwam, fysiek, online, zag ik hem terugkomen. Ook weer veel te veel voor betaald. Maakt de hype niet minder. Dus we gaan kijken hoe dit bier in de smaak valt. Mooi gifgroen blikkie. Ik ben benieuwd of het er net zo slijmerig uitkomt als flubber. Maar dat zal vast niet. Er staat een sterretje bij putty. En ik denk, ik ken putty alleen maar als SSH-terminal. Dan lijkt bij jullie wat meer oranje dan bij mij. Bij mij is het gewoon een mooie van het zacht gele, dus niet dat warm gele wat je ook wel eens ziet. Maar een zacht geel, hazy karakter. Klinkt als een perfect bier om langzaamaan weer in te stappen. Een session was beter geweest als je strapsgewijs wil doen. Maar daar doen we niet aan. We gaan naar de neus. Dit belooft wel een fijne IPA te worden. Hij heeft dat mooie fruitzoete karakter, dus niet dat moutzoete. Ergens wil ik, of denk ik, zelfs een lichte hopburn nog te bespeuren. Zeker een iets van steenfruit karakter voor mij. Ja, dit is ook een bier wat ik gewoon wil gaan proeven. Niet te veel lullen. Wel een hoop poetsen. Het is een alcoholpercentage van 8%. De Putty van Verdant, een double IPA. Op de geboorte van de zoon. Proost. Beduidend straffer als ik hem zou verwachten. Dus inmiddels volgens mij gaat hij richting 1,5 maand, 2 maanden. Maar hij heeft zeker nog een bitterheid in zich. Hij heeft zeker nog een vleugje hopburn in zich. En ik hou ervan. Want het fruitige is in de neus echt wat de overhand heeft. Maar je bespeurt hem al wel. En in de slok is het precies andersom. Maar je bespeurt gewoon nog voldoende zacht-zoete fruitigheid. Om dit bier gewoon heel fijn te dragen. Oh. Dit is niet helemaal handig, maar c'est la vie. Als je een paar slokken genomen hebt, merk je wel echt dat het een heel bitter bier is. Bijna oorsmeer bitter. Ooit heb ik van Mikkeler echt een oorsmeer bitter bier op.
En daar was niks meer van die fruitigheid te bespeuren. Hier is nog voldoende fruitigheid om hem te kunnen staven. En het is dat die bitter erin zit, want die geeft genoeg tegengas tegen dat, hoe heet dat? Tegen dat moutzoete uit een dubbel IPA, want ook dat heeft hij wel in zich. Merk je als je hem wat meer slokken op hebt, dan merk je dat die eerste echte fijne, zachtgele fruitigheid eraf gaat. En ook echt wel die moutzoetigheid de kop opsteekt. Maar de afdronk is echt wel heel scherp bitter, intens bitter. Misschien zelfs wel iets te intens bitter. Ik heb dat liever dan dat fruitige, begrijp me niet verkeerd. Maar het is zeker... Dit is zeker geen allemansvriend. Dit is niet zo'n IPA die je aan iemand die een paar nijpers op heeft voorschoten en zegt, nou, dit is echt een van de betere IPA's. Ik denk dat het voor vele mensen dat zeker kan zijn. Maar kijk, wat een IPA was toen ik begon met alcohol drinken, met speciaal bier drinken, dat was echt vele malen anders. Ik bedoel, kijk naar de Pliny de Elder. Dat is een IPA die niet te vergelijken is met wat menig IPA drinken die ik vandaag de dag leer kennen. Van verwacht, inclusief ikzelf. Ik bedoel, ik ben ook een nijpa-sukker. Ik ben ook verpest wat dat betreft. En dit is wel echt een North Biscuit, zeg maar. Kijken of er nog een diepere laag verstopt is. Nee. Ik zou willen zeggen dat heel misschien echt het strafbittere. Echt het strafbittere wel iets afvlakt. Maar het blijft wel de overhand houden. En het blijft echt wel kenmerkend voor deze IPA. Maar ik blijf erbij, ik vind het een fijne IPA. Ik vind het een beetje een mix tussen echt een klassiek bittere en een fruitige nijpa-achtige IPA. Ik heb geen idee of het een nijpa is. Maar ik zou het me best voor kunnen stellen. Maar als ik hem dan zou neerzetten in een line-up, zou ik hem niet als eerste neerzetten. Ik heb heel vaak die fout gemaakt in het begin, dat ik dan ging reviewen en begon met een IPA. En uiteindelijk, als ik een IPA ging reviewen, dan gooide ik er heel vaak een pils vooraf. Zodat je die grootste bitterheid in ieder geval een beetje kan levelen. En dat zou ik zeker bij dit bier ook doen. Via een pils of in ieder geval een ander soort IPA. Of in ieder geval één of twee andere bieren om in ieder geval al iets van een laagje in je mond aan te leggen. Zodat die grootste straf er een beetje vanaf is. Echt dat ruwe randje wat hij heeft. Dat is het. Dit is echt een rauw, ruw bier. En dat is leuk. En als ik dan vandaag die oerkrachten gezien heb, sluit het daar perfect bij aan. Maar je moet er wel even naartoe werken. Het is niet zomaar klip en klaar dat je hem open kan maken. Heb ik wel gedaan. Gaat ook prima. Maar ik zou hem idealiter iets later in een line-up plaatsen. Wat dat betreft heb ik ook wel alles gezegd over dit bier wat ik wilde zeggen. Ik ga er ook zeker nog even van genieten. Tegen jullie zou ik zeggen, Aito, bedankt voor het kijken. Hopelijk tot een volgende video. Proost.